Het is crisis bij de voedselbank. Het distributiecentrum in Landgraaf moet zo'n 1800 Limburgse gezinnen voorzien van voedselpakketten. Maar dat wordt, doordat er simpelweg minder eten binnenkomt, steeds moeilijker. In het begin van de corona werden we ontzettend goed bedacht door restaurants en cafetaria's die ermee moesten stoppen. En waardoor wij dus op dat moment extra veel voedsel binnenkregen. Ja, dat is natuurlijk afgezwakt in de periode dat de corona duurt. Nu met de tweede golf hebben we dat effect dus niet. Ik denk dat bedrijven er ook weer op ingespeeld hebben, hè, dat ze het aan zagen komen, de stop. Maar ondertussen loopt ons voedselaanbod zo sterk terug dat we dus nu echt wel in een crisis zitten. Hoe ernstig is de situatie? Nou, op dit moment moeten we zelfs af en toe de pakketten aanvullen met een waardebon. Dat mensen zelf nog naar de winkel kunnen gaan en daar wat kunnen gaan halen. Anders dan is het echt de moeite waard niet om de pakketten nog te komen ophalen. De situatie is vergeleken met eind maart omgedraaid. Toen stroomde het voedsel binnen via horeca en zocht de voedselbank zelfs naar vrijwilligers. Op dit moment is er een tekort aan eten en hopen de medewerkers haast op extra werk. Toen die tijd was het veel drukker, hè? Meer continuïteit zeg maar. Er kwam van alles binnen en het wordt steeds slapper. Hè? De winkels geven het minder snel af en je hebt gewoon veel minder voorraad wat je op kan bouwen hier. We hebben een hoop vrijwilligers gehad, alleen je loopt nou gewoon achter de feiten aan. Je zit nou gewoon in een crisistijd zeg maar. Ik werk zelf hier in de koeling en daar zie je het ook drastisch naar beneden gaan. Je moet echt kijken, hopen. Ja, het is eigenlijk elke week behelpen. Hopen dat er iets binnenkomt, dat je de mensen toch iets kan bieden nog. Nou, vroeger, voordat de corona begon, zeg maar, nou dan was het echt andere voedselbanken bellen van willen jullie nog wat van ons hebben? Want we hebben een overschot, er is daar te veel van, daar te veel. Maar die tijden zijn voorbij. Hannie zet zich al 20 jaar in voor de voedselbank, maar denkt dat de huidige situatie de meest ernstige is die ze heeft meegemaakt. Dit is op dit moment echt bar en boos. We kunnen ook niet meer zeggen van we hebben 1 à 2 weken op voorraad. Dus dan heb je wat meer speelruimte om te kijken van of er spullen binnenkomen. Ja, we hopen nu op een befaamde wonder wat eigenlijk altijd al gebeurt bij de voedselbank. Ja, want het eten komt naar ons toe. En we moeten maar hopen dat het dit jaar ook weer gebeurt. Hè? En dat we dus toch mensen bereid vinden die nog wat vinden wat ze kunnen afstaan. Of met bedrijven die zeggen van nou we hebben toch nog wat staan. Laten we de voedselbank bellen en wij komen het ophalen. Dus daar hopen we dan maar op.